Deze beschouwing die gaat over racisme en seksisme en hoe blanke mannen de bok zijn. Je voelt het in Nederland nog niet zo sterk, maar het is er wel, hoor. Het begint langzaam naar binnen te druppelen. Houd het in de gaten. Als je kijkt naar de tv, en nou, je kijkt dan geen tv, maar je kijkt wel Netflix. Of keek Netflix. Dat was in mijn suiptijd. Ik had zo'n Maylift accountje met Netflix. Nou, die vrouw heeft inmiddels gecanceld, denk ik, want op een dag deed hij het niet meer. Nou ja, ik heb ook niet eens gebeld. Ik had er achteraan kunnen bellen van, hey zeg. Dan denk ik, ach, laat me zitten. Toen heb ik nog een tijdje, op YouTube zelf films gekeken. Dat geldt ook best wel trouwens. Heb je toch een hele hoop films van vroeger, die kan je nog wel gewoon op YouTube vinden. Hey, er is één hele leuke en die heet Repo Man. Dat is een fantastische film. R-E-P-O. Dat is een afkorting voor repossession. Het gaat erom dat mensen hebben geld geleend om iets als een auto te kopen. En dan betalen ze die, moeten ze die lening moeten ze afbetalen. En dan lopen ze zoveel termijnen achter. En dan wordt de leenmaatschappij, die bank, die woekerinstantie mag ik het ook noemen. Die wordt dan boos. En dan wordt die auto wordt gerepossessed. Nou, dat moet gebeuren dus door mensen. En die heet de Repo Man. Dat is een leuke film als je die weet te scoren. Die is gewoon gezellig leuk. Die is echt gewoon gezellig leuk. Met een leuk verrassend einde ook nog. Ik zal het einde niet verklappen. Het is ook een film met een beetje moraal erin. Maar voor de rest wat je op Netflix ziet. Dat is bagger. Vooral dat moderne spul. Maar ook die oudere hoor. Die vrouwen die worden afgeschilderd als de eerste beste superwoman. Ook in die oudere films. En zeer zeker in die modernere. Wauw. En die mannen die worden naar de achtergrond geduwd. Ja, mijn dochter die heeft ook zo van die feministische uitspraken en denkbeelden. Vrouwen worden onderdrukt en zo. Nou, dat heeft ze niet van mij meegekregen. Want vrouwen zijn helemaal nooit onderdrukt, niet waar. En vrouwen, ja, dan ga ik er nu allemaal niet een discussie over houden, denk ik. Maar vrouwen zijn nooit onderdrukt. Punt. Waarom denk je dat mannen niet zo oud worden dan, gemiddeld gesproken, dan een vrouw? Nou, omdat ze een veel zwaardere leven leiden. Ik zag net op Prison Planet van Alex Jones. Een filmpje van Paul Joseph Watson. En waarin hij even een statistiekje liet zien dat het aantal mensen dat zelfmoord pleegt, daarvan is 3/4 is man. En het aantal mensen wat overlijdt in de werksfeer, dodelijke bedrijfsongelukken, 98% is man. Wat andere dingen nog? Allemaal verschrikkelijke dingen die met mannen die hun overkomen dus.
aantal. Oh ja, slachtoffers van een moordpartij. 70% is man. Dat is een heel staatje. Vrouwen zijn helemaal niet onderdrukt of achtergesteld of helemaal niks. En dat lopen ze al eeuwenlang te brullen en te zeuren. En Arthur Schopenhauer die heeft zo'n essay geschreven, dat heet Over vrouwen. Die maakt er ook gehakt van. Zijn centrale these is, die vrouwen moeten niet zeuren. Ze gaan maar een keer een boek schrijven. Kom dan met dat boek, De Filosofie der Huishouding. Misschien is dat de kwebbelen de godganse tijd. Ik zei dat ook een keer tegen mijn moeder. In die tijd reisde ik veel met de trein. En dan wil ik graag een beetje werken in de trein. Dan heb ik altijd mijn laptop bij me. En dan gebruikte ik even zo'n uurtje van hier naar Amsterdam om toch even te programmeren. En als je dan zo'n groepje vrouwen had. En alles ze vinden, alles wat ze gezegd, wat vinden ze om te gieren van het lachen. Wat een hart, man. Dan heb ik dat ook een keer meegemaakt met een stelletje kerels, hoor. Dan was er een autoraai of zo. Of iets anders, weet ik veel. En er was een groepje van, 4 of 6 kerels. En dan met bier erbij, hè. Ja, die waren ook niet bepaald muisstil. Daar ging ook tekeer. Maar ja, hoe vaak gebeurt dat? Maar die vrouwen, heb ik het idee, die gaan iedere week naar de huishoudbeurs of weet ik van wat. Gaan ze shoppen of zo. En dan klets maar. Is niet seksistisch bedoeld of zo, dit is statistiek. Ga maar turven. En mijn moeder zei dan, ja, maar mannen doen het ook hoor, mannen doen het ook. Ja, mannen doen het ook, maar niet in die mate. Dus als ik, dan ga ik met Wim of zo. Wim Kruidentuin, ik ga bijna nooit met de trein of zo hoor. Maar als we dan in de trein zouden zitten, dat is wel eens een keer gebeurd natuurlijk, dan kletsen we wel wat. Maar dat gaat allemaal heel rustig. En wat vind jij dan? Doei. Blablabla, een beetje brommen, zeg maar. Hè? En die vrouwen. Zo'n statistiek. En die vrouwen maar zeuren over die mannen. En denk, hou op. Zo'n kennis van mij, die werkt dan in de ontwikkelingshulp. Zo'n blanke vrouw. En die zei, jaren terug, toen kreeg ik een keer een mailtje van haar of zo. Of had ze, ik had toen even contact met haar. En die had het over dat het maar eens afgelopen moest zijn met het patriarchaat. En dan weer van onzin. Ja, mannen hebben in de regel de beste ideeën. Punt. En dus moeten vrouwen naar mannen luisteren. Of ze moeten zelf komen met een beter idee. Dat mag ook. Maar dat hebben ze meestal niet, hè? Nee. Nou, vind ik verder niet erg, maar dan moet je luisteren naar de man. Ja, maar vrouwen krijgen voor hetzelfde werk minder betaald dan de man.
Ja, nou, dat is al lang ontkracht. En er spelen factoren in mee, zoals collegialiteit en arbeidsethos en doorzettingsvermogen en bereidheid tot overwerken zonder dat je daarvoor betaald krijgt en dat soort dingen. Kortom, mannen zijn meer gewaardeerd als medewerker in bedrijven. En krijgen dus een hoger salaris. En mannen kunnen beter voor zichzelf opkomen dan vrouwen. Ze staan sterker in hun schoenen bij salarisonderhandelingen. En ja, en dan krijgen ze dus meer betaald. Ja, dat scheelt ettelijke percentages hoor. Maar dat heeft niks te maken met dat die vrouwen achtergesteld worden. Neem zoiets als schaken. Je gaat mij niet vertellen dat vrouwen niet mogen schaken. Maar ze doen het niet, hè? Nee. Ja, niet helemaal niet, maar... Er zijn er wel die heel goed, die het ook doen en heel verschrikkelijk goed zijn. Een van mijn verschrikkelijkste tegenstanders, dat is een meisje uit India van 13. Die is er echt beter dan ik. Ik ga dat nooit inhalen. Mag ik wel heel veel gaan oefenen en dan moet ik allemaal boeken gaan lezen. En, maar ja, zij is allemaal 13, zo goed. En, ja, zij leert er ook voortdurend bij. Dus, maar gemiddeld gesproken? Nee, dan doen die vrouwen dat helemaal niet zo denderend. Dus analytisch vermogen is minder. Nou, ik ga hem even doen. Want vrouwen, er zijn dus genoeg vrouwen die veel beter kunnen schaken dan ik. Maar de top van de wereld schakers, allemaal mannen. Allemaal mannen. Noem ze maar op uit de geschiedenis. Paul Morphy. Noem nog eens een. Robert James Fisher. Zoek nog die andere namen. Die is ook een Paul. Die komt uit Estland of zo. Al van die grote namen. Alan Kine. Allemaal mannen, allemaal mannen. Ivanchuk, die Rus. Grishchuk, dat is ook zo'n Rus. Spassky. Karpov. Kasparov, Timman. Ja, maar doe, allemaal mannen. Ja, vrouwen die ja, maar er komt niet door onderdrukking of zo. Maar ja, maf. Ze doen het niet. Behalve dan dat Indiaanse meisje. Van 13. Die is keigoed en die heeft nog een vriendinnetje en ja, die is ook zo verschrikkelijk goed. Maar niet in algemeenheid, snap je? Er zit hier zo'n mug op mijn toetsenbord en die zit me aan te kijken. Ja, homo is mijn toetsenbord. Wat heb ik, man? Niet zeuren of nou, ik wil wel nog slapen, snap je? Anders krijg je een waterglas over je heen, hoor. Kan ik trouwens toch wel even doen. Wacht even, 1 seconde. Nee, ik ben zo terug, hoor. Dit lijkt me typisch zo'n mug die zo'n doorzettingsvermogen heeft. En even, ja, hoppakee. Yes, I got him. Ga je maar lekker in een besloten inrichting zitten. Dan heeft hij ook een heel mooi uitzicht. Maar ik kan hier niet om mijn hoofd gaan zoomen straks. Ha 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 ha. Gemeen hè, van mij. Maar ja, ik ben een man. Ik kom van mezelf op hè.
En dan over blanken. Ja, precies hetzelfde verhaal. Je wordt er helemaal... Ja, als je erop gaat... Ja, als je erop gaat letten... Ik word er boos van, hoor. En die Paul Joseph Watson, die ik vandaag dus even zag. Die had een opname op YouTube, stond hij. En er was dan een Aziatische vrouw. En die sprak Engels, was in Amerika. En die had een klasje met kleine kinderen. Jaartje of 6. En dan ging ze die kinderen uitleggen dat... Het feit dat Donald Trump, dat hij slecht is, dat alles te maken heeft met het feit dat hij blank is en een man is. En denk je aan een slecht mens? Nou, dan moet je denken aan blanke mannen zoals Donald Trump. En dan weet ik wel dat Donald Trump, dat is een katholieke meeloper. Dat is echt mijn vriendje niet, maar... Maar daarom hoef je niet blanke mannen te gaan lopen afzeiken. En dan dat klasje wat ze had, met kinderen van 6 of zo. Hè? Ja, nou, dat vind ik ook cool. De blanke mensen, die had, ja, dat die vind ik helemaal niks. En ik denk, ja, rot dan op uit Amerika. Alsof die Chinezen zoiets moois hebben gemaakt van hun eigen land. Nou, ik dacht het niet, hoor. China is er echt niet leuk. In de jaren 60 hebben ze in China in een korte tijd, in een paar jaar tijd, 60 miljoen van hun eigen volk omgelegd. Hè? In het kader van de culturele revolutie. Dan ga je daar toch naartoe? Nee, ze komen allemaal naar Amerika. Om daar te gaan lopen zeuren van... Oh ja, er stond ook nog een negroïde iemand op Prison Planet ook. Die was leraar aan de S-U-N-Y. Dus de State University of New York, denk ik dan. Die zei dat hij vond het zo leuk dat als hij dan een bedelaar zag... En dan keek hij altijd even naar de huidskleur. En als je dan een bedelaar was met een blanke huid. Ah, dan denkt hij, wat fijn, wat fijn, wat heerlijk. Dan kreeg hij een goed gevoel van. Wat een lul. En ik heb een nieuwsuitzending gemaakt waarin ik mij door behoorlijk zat op te winden over... In dat geval was het een negroïde vrouw. Dan had ik een pinnige, gepeperde titel gegeven. Van wat zitten die negers nou weer te zeuren? Die kon ik mooi. Daar kreeg ik een community ban op. Daar moet je mee oppassen, hoor. Door een copyright strike. Dat is dan tot daar aan toe. Ik had ergens een humoruitzending gemaakt. En had ik een filmpje gebruikt van een reiger die... Weet ik veel, een reiger die eet een mol of zo. Dat was gewoon in het kader van humor. Ik een copyright. Ah. Maar zo'n community strike, dat ziet er behoorlijk ellendig uit. Ik schrok me kapot. Ik heb ook gelijk die video ervan afgehaald. Maar die staat nog hier op mijn computer. En Jurk, die heeft hem beluisterd en die heeft gezegd... Oh, je moet hem onder een andere titel hem gewoon live gooien. Nog een keer, hè? Waarschijnlijk is hij op de titel is die gepakt. Hè? En dan heeft dus iemand met een donker huidskleurtje... die heeft gezien dat ik dan zeg dat er een neger zit te zeuren. En dan, huppakee, YouTube bellen. En dat kan niet. En dan krijg ik gelijk een ban. Terwijl die negroïde vrouw die aan het zeuren was, die gaat gewoon lekker door. En een grof gedoe over de blanken. Zo.
En dan wordt die plaat weer opgezet, hè, van de slavernij. Ja, hou toch op, man. De slavernij, dat is er helemaal niet meer. Dat bestaat niet meer. Ja, dat bestaat nog in Saoedi-Arabië. En wat we doen over hedendaagse... Oh ja, de hedendaagse slavernij komt in de westerse, Europese of Amerikaanse, Europese landen. Is er geen slavernij meer. Punt. De westerse landen, de Caucasische landen, hoe wil je het maar noemen. Er is geen slavernij meer. Dat is helemaal is afgeschaft. Dat is verboden bij wet. Ja, moet je eens even omkomen in Saoedi-Arabië. Daar wordt er heel wat makkelijker over gedacht, hoor. En in het verleden is er wel slavernij geweest, waarbij er blanken waren en die waren slaven-eigenaar. Ja, dat klopt. Maar dat was toen tamelijk gewoon onder andere rassen ook. Er waren niet alleen de blanken die dat deden. De blanken deden het ook. Maar de negers ook. En de Chinezen ook. Maar op een of andere manier zijn we het allemaal vergeten en we weten alleen nog maar dat de blanken het gedaan hebben. Ja. Dat is gewoon flauw. Dus meer dan flauw, het is racistisch. En terug naar dat Netflix. Als je erop gaat letten, jongen, dan moet je in bepaalde... Nou, eigenlijk bijna bij alle moderne Netflix-series, films, moet je bepaalde scènes eens even stopzetten. En dan moet je je gaan voorstellen dat als je die scène gezien zou hebben, en dat dan iedereen met een tintje... En dan heb je in een scène dus iemand, mensen met een tintje en mensen zonder tintje. Blanken en niet-blanken, maar... En dan heb je mannen en vrouwen. Moet je die rol eens even omdraaien. Er was zo'n scène en er was een man en een vrouw. Die hadden ruzie. En allebei hadden ze dingen gedaan. Iets met vreemdgaan of zo. Weet je. Ze waren allebei over de scheef gegaan. En ze stonden met z'n tweeën boven aan een trap. En die vrouw die geeft die man een duw. En die man die dondert van de trap af. En dan ligt hij onderaan de trap bij te komen van de schrik en de rollenbollenbollen. En dan begint de volgende scène. Waarop ik denk van, hey, er werd net iemand van de trap afgeduwd. Als die man dat met zijn vrouw had gedaan, nou, dat had niet gekund. Dat had je niet geaccepteerd. Had een man die duwt dan een vrouw van de trap af. En die vrouw. Bang, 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 en die ligt dan onderaan de trap onder de blauwe plekken. En dan begint de volgende scène. Iets met iemand die uit een taxi stapt. Omdat hij op weg is naar het vliegveld. Nee, dat zou niemand pikken. Maar dan is een man is het slachtoffer. En dan. Oh ja, nee, moet kunnen. Ik was bij mijn moeder, dat was weer een tijdje terug, dat was die filmserie, dat zijn 3 delen. Dat zijn verfilmingen van een boek, dacht ik. En die film die heet Millennium. Millennium 1, Millennium 2 en Millennium 3. En mijn moeder had dan, of de man had dan, alle 3 de dvd's geregeld. En iedereen moest langskomen en dan zouden we dat allemaal gaan kijken en bij haar eten. En ik moest dan ook komen. En ik voelde de buil hangen. Hè. Nou, er kwam Millennium 1. En dan de centrale figuur, de hoofdpersoon, de protagonist, de held. Dat is dan een vrouw. En die vrouw, die hackt computers. Ja, geloof jij het? Ik werk in de automatisering, ja, echt al 30 jaar, zeg maar. Iets meer. En ik heb heel wat andere programmeurs ontmoet.
En zeggen en spreken zat er één vrouw tussen. En zo goed was zij niet. Punt. Dat was een hele, ik vond het middelmatig. Ik was haar baas niet, ik was haar manager niet, maar ik moest wel een project begeleiden waarin zij dan moest programmeren. En, maar ik was zeg maar een soort van leraar of zo. Ja, dat heb ik tegen die vrouw gezegd. Van, ja, een puur voorbeeldcode erbij gepakt die zij geschreven had. Dus ik keek die code zien. Ik zei ja. En waar ik kritiek op heb, is dat je variabelen declareert op deze manier. Dat zou ik niet doen. Ik zou die variabelen zo en zo declareren. Ik weet niet of je die term kent, maar variabelen moet je declareren. En heel belangrijk bij het programmeren is het begrip orde en netheid. En maak er vooral geen rommeltje van. En zij zei, ja, nou, dat kan je wel zeggen, maar ik doe het altijd zo. En ik vind dit netjes. Ik denk, ja, dat kan jij wel vinden. Jij schrijft dit programma en na jou, over een tijdje moet het programma aangepast worden, uitgebreid of whatever. Er zit een bug in, iemand moet ermee aan de slag. En misschien ben jij dat zelf. Maar misschien ben je dat zelf ook wel niet. Yeah. Dat jij op een ander project zit. En dan moet Piet het gaan doen. Ja, en vindt Piet het dan ook... Yeah. En ik zeg dan... En ik had beduidend meer ervaring in programmeren dan zij. En ik zeg dan... Ja, dat is, wat jij doet is niet... het is niet slecht, maar... Dat kan wel. En de computer pikt het wel. Maar het is niet... Het kan overzichtelijker, zeg maar. En uiteindelijk, het verschil tussen een onderhoud doen aan een overzichtelijk geheel en het onderhoud doen aan een minder overzichtelijk geheel, dat kan zomaar 4 uren schelen. 4 uren van een programmeur, en wat kost een programmeur tegenwoordig? Dan gaat de programmeur toch ook over de toonbank voor €70 per uur of zo? Hè? Nou, dan is dat 4 keer 70, dat lijkt me dan toch €280. Een beetje orde en netheid levert €280 winst op termijn op één klusje. Nou, ik doe het liever zo. Nee, ja. Nou, dat moet je zelf weten. Als ik haar baas was geweest, had ik het niet gepikt. Dan had ik gezegd van, even goed luisteren, ik ben hier de baas. Maar ik was de baas niet, ik was alleen maar adviseur. Later is ze verhuisd naar Australië. Of geëmigreerd, moet je nou zeggen. Toen werkte ze daar niet meer. Toen kon een andere, en dat was ongetwijfeld een jongen, die kon haar programma's dan gaan onderhouden. Nou, ik ben blij dat ik dan die persoon niet was. Want er kwam hier niet uit. Het eerste wat ik dan zou gaan doen als ik dan het onderhoud van haar programmatuur kreeg, was een paar dagen alleen maar orde en netheid doorvoeren. Zodat een beetje het beeld gaat ontstaan van wat dat programma inhoudt. Dan zijn er ook mannelijke programmeurs die er een bagger van maken. Die ken ik ook wel. Maar de enige vrouw die ik dan ken was zo'n baggerprogrammeur. Ja, laat dat maar zitten. Vrouwen die doen dat helemaal niet. Die programmeren geen computers. Dat vinden ze niet leuk. Of, ik weet niet waarom niet. Ze doen het niet van harte, ze doen het om geld te verdienen en ja, je moet er wel echt van houden. Je moet echt het heel fijn vinden om, heel goed vinden en tof vinden om iets te maken wat, ja, waar een bepaalde schoonheid in zit. En dan is het maar wat meer werk, want dat maakt je dan niet uit, snap je? Dat is de man. En dan, ja, in dit geval, als je het hebt over programmeren, ja, dat is toch echt een feestje der blanke mannen.
Ik programmeer momenteel in voor een Unix-omgeving. Al heel lang hoor. En in de programmeertaal C++. Tja, dat is dat hele gebeuren. Unix en C++. Blanke mannen. Dus wat loop je die bevolkingsgroep af te zeiken? Wij doen geen vlieg kwaad. Ik ben geen slavendrijver. Mijn familie was geen slavendrijver. Daar heb ik helemaal niks mee te maken. En ik heb ooit een vrouw aangenomen als programmeur. Was een ramp, by the way. Kon er echt geen donder van. Ze had wel een hele grote mond. Maar ja, dat maakt me dan niet uit. Wat mij omging, ze moest programmeren. En ja, als je er niks bakt, ja, laat maar zitten. Die heeft een idee, die heeft een soort proeftijd gehad of zo. En die heeft de proeftijd niet af kunnen maken. De programmateur van haar, die zat zo vol met fouten. Nou, man. Dat feestje was na 3 maanden afgelopen. Margriet heette ze. Ik ga er maar vanuit dat jij haar niet kent. Of heet het nou Margriet? Nee, dat weet ik niet meer. Ik dacht Margriet. Hey, vervelend dat seksisme en racisme. En dat neemt echt toe, man. Dat is verschrikkelijk. Ik bedenk me nou in ene dat die trend onder mannen om een penis maar te laten amputeren en dan door het leven te gaan als vrouw. Dat ze dat doen om, onder dat seksisme uit te komen. Want als man word je weggezet als een of andere bruut. Nou, dan mijn penis er maar af. Dan word ik tenminste geaccepteerd. Dat zal toch niet, hè? Dat is toch erg? Maar ik weet niet wat je ermee aan moet, hoor. Ja, de blanke mannen een beetje een hart onder de riem steken. Dan trek je er niks van aan. Weet dat jou helemaal geen schuld treft. Wat hebben wij nou fout gedaan? Ja, er zijn wel mannen die hebben stomme dingen gedaan. Voor Adolf Hitler was niet echt bepaald. Dat ik zou zeggen van wat een fijne vent. Jozef Stalin, dat lijkt me ook een eikel. Winston Churchill gaat toch weg. Maar neem je zo iemand zoals mijn vader. Dan denk ik, nou, dat was wel een goede gozer. En mijn opa, dat was wel een goede gozer. En mijn oom Chris, dat was wel een aardige kerel. Oom Henk, dat was lachen, man. En daar kon je echt mee lachen. Met oom Henk kon je lachen. Die had altijd schrik. Je wist altijd een maffe opmerking te maken. Nee, wij blanke mannen zijn toch prima. En die negers die er zo over lopen te zeuren over de blanke heerschappij. Gaat toch weg. Dat was bij Jesse Lee Peterson, zelf een neger. En dan was er iemand bij hem op bezoek, zeg maar, op interview. En dat was een Aziatische man. Die was er dan helemaal van overtuigd dat racisme, dit is zo erg en zo. En Jesse Lee Peterson zei van, er is helemaal geen racisme. Ja, er zijn negers en die bestempelen blanken als debiel. Dat is de enige vorm van racisme die Jesse Lee Peterson ziet.
En Jesse Lee Peterson is een neger en die woont in Amerika. En die Aziatische man, ben je wel eens in de gevangenis geweest? Ja, zei Jesse Lee Peterson, een paar maanden geleden ben ik er nog op bezoek geweest. Ja, zei hij, wat zie je daar dan? Ja, zei Jesse Lee Peterson, daar zie ik voornamelijk negroïde mensen. Nou, zei hij, dan is dat toch racistisch? Nee, want die zijn allemaal criminelen. Ja, het rijmt er mooi hè, in het Engels, van you do the crime and then you do the time. Je hebt de wet overtreden en dan gaat het niet om een parkeerbon natuurlijk. Je hebt met drugs lopen handelen, je hebt met guns lopen piefpafpoeven of je hebt een vrouw verkracht. Ja, dan ga je de bak in. Denk je wel niet. En dan die Aziatische man. Ja, en hoe kan het dan dat dan die achterstandswijken en er wonen allemaal zwarte mensen en er is dan heel veel drugs in er te kopen alles. Ja, Jesse Lee Peterson. Maar daar kiezen die negers toch echt zelf voor, hoor. Want het feit dat die drugs te koop zijn, dat betekent niet dat je ze moet kopen. Ja. Het feit dat er wapens te koop zijn, dat betekent niet dat je je buurman dood moet schieten. Dat is vrij simpel, hoor. Dat is ook zo'n leuke statistiek. Hè? Dan kijken ze naar interraciale verkrachtingen. Dus hoe vaak gebeurt het dat een blanke man een negroïde vrouw verkracht? En hoe vaak gebeurt dat andersom? Hè? Dat een negroïde man een blanke vrouw verkracht? Ja, dat laatste is dus 90%. 90% van de interraciale verkrachtingen betreft een negroïde man die zich helemaal wild gaat op een blanke vrouw. 90%. Hetzelfde geldt ook voor interraciale moordpartijen. En misdrijven in het algemeen, waarbij hoe vaak gebeurt het dat een blanke een zwarte berooft versus andersom? Nou, zwarte mensen in Amerika plegen veel meer misdrijven, punt. Dus dan zitten de gevangenissen ook veel voller met zwarte mensen. Negroïde mensen. En dat heeft niks te maken met racisme. Zo moet je al die twee trends, hè, dus van het racisme en het seksisme, gewoon goed en rustig bekijken. En niet gelijk in paniek raken. Van, oh, mensen vinden dat, dus dan is het ook zo. Nee, natuurlijk niet. Mensen vinden dat er zoiets is als de heerschappij der blanken. En in Amerika is dat dan met name. Hè? Er is helemaal geen heerschappij der blanken. Zoals Jesse Lee Peterson zei, die heeft dan zo'n radiostation en iedere ochtend om 6 uur of zo. En 's morgens vroeg, huppakee, zit meneer Jesse Lee Peterson achter de microfoon. Hè? Elke dag zo'n beetje. Een ochtendshow heeft hij. Ja, die heeft ook medewerkers nodig die de productie doen en de sound moet er geregeld worden. En als mensen opbellen, moet allemaal geschakeld worden. En, dus hij heeft een soort technicus zit erbij. En een producer die dan die de gasten regelt en alles. En hij heeft ooit gewerkt met alleen maar negers. Maar ja, zei hij. Die kwamen dan bijvoorbeeld niet opdagen. Ja, dat kon Jesse Lee Peterson er niet bij hebben. Dan heeft hij een afspraak met iemand. Ja, die moet dan wel elke dag komen. Ja, en als je natuurlijk, als je been net geamputeerd is, dan kan je natuurlijk niet komen. Maar die negroïde mensen die hij aannam, die namen het wel heel erg makkelijk.
Nou, zei Jesse Lee Peterson, daar ben ik ermee gekapt. En nu werkt er nog één negroïde iemand bij hem. Hele aardige gozer. Maar ook die mensen komen in beeld. Zie je wel, is wel leuk. Leuke show. Maar voor de rest is blanke mensen. Ja, zei Jesse Lee Peterson, want die zijn meer te vertrouwen. Nou, daar ga je dan, hè. Als neger in Amerika. En ik weet niet wat jij bent, hoor. Misschien ben je zelf wel een neger. Maar voel je vooral niet beledigd. Dit is wat een neger zegt over negers. Niet, dat komt niet uit mijn mond. Ja, ik herhaal het, maar het idee is niet van mij. En trouwens, ik ken ook het verhaal van een vrouwelijke algemeen directeur. Die zei, was een directeur van een softwarefirma. En die had ooit gewerkt met een behoorlijk aantal vrouwen als programmeur. En die zei dus tijdens een of andere conferentie, waarbij het dan ging over mannen en vrouwen op de vloer, op de werkvloer. Dat zij zei van, nou, ik had ze ooit wel op de werkvloer, maar nou niet meer. Want als er dan een keer een deadline niet gehaald was en er moest overgewerkt worden. Ja, dan bleken alleen de mannen bereid om echt over te werken. En die vrouwen, ja, ook wel een beetje overwerken. Maar om 7:30 s'avonds was het toch van, ja, ik ga nu naar huis, hoor. En die jongens gingen dan door tot 11:30 s'avonds. En waren dan 's morgens toch weer om 7:00 op het werken. Dan hadden ze maar 4-5 uur geslapen of zo. Ja, niet elke dag natuurlijk, maar als het dan... De going was een beetje rough gegaan. Hè? The going gets rough. Ja, the tough get going. Hè? En die mannen die doen niet voor elkaar, die willen niet voor elkaar onderdoen. Er zit een competitie in. Die kijken ook naar elkaar. En als je dan s'avonds om 11:30 naar huis gaat en, ja, en dan 's morgens ben je er weer om 7:00. Ja, degene die dan pas om 8:30 komen, de kijken zijn collega's, die kijken hem aan. Die zeggen, hey pussy. Wij zitten hier al vanaf 7:00 te krassen, hè? Ga jij voor straf maar koffie halen? Oh, wat hebben mannen? En in, ja, die competitiedrang die ze hebben, zo, dat is voor een onderneming is dat heel positief, snap je? Het is wel harder of. Ja, mannen vinden het niet erg om een beetje ruf en tuf en knal, wat is dat nou? Ik heb het ook gezien, hoor, dat was bij zo'n documentaire over Netscape, een van de eerste browsers. Die jongens zijn nou failliet. En die maakte ook maatwerk voor klanten en toestanden. Wauw. En ik heb daar natuurlijk een beetje verstand van, maar waar die jongens mee bezig waren. Maar dat was, objectgeoriënteerd programmeren, maar dan tot de macht Tokio. Hè. Dat er dan zo'n manager naar 2-3 programmeurs komt en die heeft zo'n whiteboard en die maakt even een schemaatje. En die zegt, nou, het volgende is aan de orde. Wat we nodig hebben op dit niveau is dat er die entry komt en dat je daar een signaal in kan doen en dat aan die kant dat het er dan uitkomt. En je zag die jongens al helemaal verstijven van schrik. Want dat meen je niet. Dat meen je niet. Want dat was ingewikkeld. Ja, zei die manager. Ik snap dat dit heel ingewikkeld is. Maar het is de enige mogelijkheid. Jullie moeten het doen. En als jullie het niet kunnen, ja, dan stort het hele project in elkaar. Ja, en dan gaan die jongens aan de slag, hè. En het is hun eer te na om het niet te halen, snap je? Dat, ja, die hakkelen wel door, man. Die doen het wel. Dus nou, of ze dan beter zijn, of dat wil ik mij helemaal niet over uitlaten. Maar een bedrijf heeft er meer aan.
Ze leveren meer poen op. En die werkhouding van vrouwen door die mannen maar de schuld te geven. We worden achtergesteld. Ja, dan kom je er niet mee. Punt. En dan kan mijn dochter dan vinden van ja, er moet er wel wat gaan veranderen. Nee, er moet helemaal niks gaan veranderen. Waarom? Het gaat toch prima zo? De blanke mannen hebben Unix uitgevonden en C++ en dat is toch prima gegaan? Dus nou. En als de negroïde vrouwen denken van nou, dan gaan wij nu gaan we iets uitzoeken en dan gaan wij wat uitvinden. Nou, be my guest. Ik hou ze niet tegen hoor. Maar ze doen het niet. Nou, dan moet je ook niet zeuren, vind ik. Het gaat dan even over programmeren dan, hè? Omdat ik daar dan vrij veel van af weet. En dan over die film Millennium dus, hè? Zo kwam ik erop. Dat die hacker, dat was dan een vrouw. En lesbisch, ook dat nog. En wie was de grote boze wolf, de boosdoener? Ja, dat was een blanke man natuurlijk. Maar dat komt pas helemaal op het einde en het waren dan ook nog nazi's en... Oh. Ja. Ja, alle blanke mannen. Dat is trouwens ook in Breaking Bad. Hè? Dan blijkt ook dat het allemaal uiteindelijk het gaat om de nazi's. Maar die blanke mannen, die zijn heel slecht. Tja. Nee, het slaat allemaal nergens op. Kom, ik ga die mug de vrijheid geven. Als hij dan zo stom is om weer naar binnen te komen, dan gaat hij weer onder het glas hoor. En dan mag hij de hele nacht in de rondte gaan kijken of hij eruit kan komen. Wat hem dan niet gaat lukken, want dan ga ik lekker slapen. Maar ik neem aan dat hij lekker de nacht ingaat. En niet zo dom is om weer naar binnen te komen. Maar ja, je weet het niet. En tegen jullie zeg ik in deze zo warme nacht. Zeg ik op zijn hamburgers, tjus en dag lieverds.